and cherry. Jullie hebben vandaag een reunieconcert. Jullie hebben de mensen verteld dat het een reeks wordt. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, zeker kunnen we daar iets meer over vertellen. Eigenlijk was het zo, wij bestaan al een hele tijd en één van ons gaat verhuizen, een stukje verderop. En toen dachten wij, ja, dan wordt het toch wel lastig om zeer regelmatig op te treden. En toen zeiden we, nou, dan gaan we gewoon een reunieconcert doen. Hier in het Huis van Katoen. En daar maken we een traditie van. Dus we hebben dit jaar voor de eerste keer een reunieconcert. Volgend jaar in december weer. En het jaar erop in december weer. Dus dan komen wij nog steeds bij elkaar. You gotta walk that lonesome valley. You gotta walk in by yourself. Ain't nobody here can walk it for you. You gotta walk it by yourself. En ik denk waar mensen ook wel benieuwd naar zijn, is wat doen jullie in de tussentijd? Want jullie hebben alle drie iets met muziek. Ik denk niet dat wij, als er een gelegenheid is om eens een keertje ergens op te treden, dat we dat dus... Nee, laten we zeker niet lopen, want het is gewoon veel te gezellig en leuk om met z'n drieën muziek te maken. Maar wat doe je in de tussentijd als je geen muziek maakt? Ik heb geen plannen. Ja. Ja, ik heb ook een heleboel geen plannen, maar muziek maken thuis, hè? Ja, wat moet je? Je blijft thuis gewoon spelen en je gaat met andere dingen bezig en zo, ja. Alle optredens, dat is raar hoor, alle optredens zijn gecanceld. Dus dit was heel leuk om weer eens gewoon live publiek voor je neus te hebben. Ja, dat is heel bijzonder. Ja, ja, echt is waar. Het ook. Ja. En juist vanwege de coronatijd maakt het heel speciaal, zo'n reunie was optreden. Was het ook hoor, was het ook. Ja. Dus, vond het ook hartstikke leuk om te doen. Bij de mensen wel ook, dat voel je ook bij het publiek wel. Van goh, lekker ook. Voor hun is het natuurlijk ook weer live. Dat er live niks gebeurt. Het is leuk al dat gestream en zo. Ja. Maar nu heb je even voor je neus publiek, dat maakt een groot verschil. Liefde is mooi, liefde is mooi. In Almelo. Maar je krijgt het, maar je krijgt het niet cadeau, niet cadeau. Daarvoor is er, daarvoor is er te veel gebeurd, te veel gebeurd. Want de lolé heeft rood gekleurd. Want de lolé heeft rood gekleurd. Peter, jij hebt nog geen antwoord gegeven. Wat heb je in de tussentijd gedaan? Ik heb mij vorig jaar bij de jaarwisseling voorgenomen om een soloprogramma te doen. Nederlandstalige liedjes. En dat heb ik in november hier mogen doen. Mensenwerk. Ja. We hebben vandaag ook een paar nummers daarvan gezongen. Onder andere het kerstliedje van de meisjes bij de Plus. Op dit jaar valt december. Op het einde van het jaar. Jammer dat het weer niet sneeuwt. Maar we hebben toch elkaar. En mijn moeder nog gebeld. Vind ik een leuk gebaar. Haar voicemail ingesproken, lieve man, tot volgend jaar. Ik moet wel eventjes voor alle duidelijkheid erbij vermelden dat we vanmiddag toch wel alle regels een beetje in acht hebben genomen om het naar behoren, het optreden hier te kunnen doen. Ja. Nee, want mensen zouden kunnen denken dat wij hier maar wild zomaar een optreden zouden doen. Dus echt wel rekening gehouden met de regels die ervoor staan. Ja. En dat maakt het toch echt wel heel... Ja. Okay. Het is eigenlijk net als met pensioen gaan. Ga niet niks doen. Want als je gaat zitten wachten tot... Oh, morgen krijg ik ook corona, morgen ga ik ook dood. Dan houdt alles op. Ga niet als een idioot met de vliegtuig naar Curaçao. Dat is weer een andere uiterste, hè? Ja. Maar ga niet. Je moet wel dingen blijven doen. Ja.